De zuigen. Het is toch fantastisch hè, wie die jonge gasten nu voor dat veld rennen hè. Dat weet ze nog vroeger. Hey, dat vuren, daar kan dus niks gebeuren. Gooit uit de stad nog eens koos. Met wat, die gaat zich nergens last van. Zie je dat gewoon doen van de leeftijd? Wat nergens last van? Ik heb overal last van. Van het klein pensioen, nog immer dezelfde vrouw. De kinderen zijn nog als noets. Het enige wat ik heb, dat is MVV. Ach, dan zit dat goed, in godsnaam, zit goed. Wieso? Ach ja, die zit in die stoel hè. Ja, en wij hier nog het kleinigheidjes hè. En wie? Weet je nog? Hernia-operatie. Oh ja. En een bypass of 2, 3. Een nieuwe heup. 2 nieuwe knieën. Nu zei je goed wat de begint weer bang te maken. Soms loopt je leven niet zoals je het gepland of gedacht had. Als je bijvoorbeeld wordt getroffen door een ernstige ziekte als een herseninfarct of een hartstilstand, dan zet dat je leven behoorlijk op zijn kop. En vaak kom je na thuiskomst uit het ziekenhuis er pas achter wat het nou echt voor je betekent. Nou, in deze aflevering maakt u kennis met 2 mensen en hun partner die na zo'n ernstige ziekte het leven weer oppakten. En verder laten we u zien wat mindfulness in zo'n situatie voor u kan betekenen. Vlak voor haar 50ste verjaardag wordt Anita Kraft door een herseninfarct getroffen. Van de een op de andere dag verandert haar leven ingrijpend. Toen de infarct kreeg, was ik op werk en was even een tas koffie in drinken. En toen dacht ik dat een aardbeving was en het bleek dat ik dat was. Dus ik gevoel alsof alles in de bubbelt, alleen denk dat het boete in is. Nou, tot ze in het ziekenhuis die onderzoeken allemaal hadden gedaan, ben ik dus gewoon naar huis gekomen en van daaruit is via het ziekenhuis is met de neuroloog afspraken gemaakt en met fysio, ergo en al die instanties die zich dan weer op weg moeten zien te brengen, omdat ze zelf wel ze helemaal ding wegkroepen en zo van laat me met rust, want de best zelf helemaal niet. Je wil nog niet rond dat het is. Probeer eens afstand te houden van al die lui. Want die lui die zeggen dat er mis met de is en die denken, hallo, het was maar 3 minuten hè. Broodjes, wandelbroodjes wat zeg je? Nou, in eerste instantie denk ik eigenlijk of niks aan de hand was. Dus probeerde ik dat zelf even op te lossen. Zo van, ik ken dat wel. Dus ik probeer alles te blijven doen, totdat lui gewoon zien van, en je kent de trap niet op. En je durft de trap niet naar onder. En dan, op een gegeven moment moest ze dus gaan accepteren dat de één hulp nodig heeft, maar tot de oog moest vragen om hulp. Het is inderdaad, moet ik dat nu doen? Nee, de route hoeft nu niet te doen. De hoeft nu niet op te ruimen, dan laat het met ons liggen. Fred, kun je even komen? Ik kwam niet tot rust, omdat ik gewoon beter werd. Ik weet nu dat ik waarschijnlijk dus niets meer beter werd zoals ik was. Dus je moest dit gewoon inplannen in het dagelijks leven. In het begin was het heel moeizaam, omdat en de steeds om 6 uur op en de begint gewoon al die dingen te doen. En dan zegt ze zelf, wat bij mij. Wat moet je? Dat was dan, of als een hond laten stofzuigen, ja nummer op. Dat wellicht, dat waren 2 dingen. Tegen de tijd dat moet je klaar was wel weg. Dus, en nu dan ik gewoon, ik schreef 1 ding op, dat moedig. En moedig is gewoon opstaan, aankleden, verzorgen en boterham en pilken. En 1 ding dat werkelijk. En dat kan dan variëren van even bij de buurvrouw een tas koffie drinken of ik wil vanavond wel die film zien, dus moet ik niet vandaag te veel invloeden van boete af. Want dan zie ik wel de film en waarschijnlijk kan ik je dan niet vertellen hoe het over gegaan is. Moet ik dat nu doen is een simpel zinnetje dat Anita leerde van haar therapeute van ergotherapiepraktijk Zuid-Limburg. Het zinnetje helpt haar om prioriteiten te stellen en daardoor beter om te gaan met haar beperkte energie. 5 woordjes.
5 betekenissen. Moet ik dat nu doen? Moet ik dat nu doen? Moet ik dat nu doen? En zo verder. Het is niet zo, je begint je dag. Nee, je begint je dag met een keuze. Nu moet ik mijn tabletten innemen, mijn boterham opeten en mijn poeiertje innemen. Dan kan ik dat wat ik moet doen, wat ik op mijn lijstje heb gezet, doen. En van daaruit de rest van de dag doe je dingen van nagelang je energielevel. Aan het eind van de dag, denk ik, is mijn stelregel van, als ik 's morgens opstond en 's avonds naar bed ga, dus 's avonds kan zeggen, ik heb een goede dag gehad. Heel jammer dat al die anderen een minder goede dag hadden. Maar ik moet een goede dag hebben gehad, want anders kunt mij dat de volgende dag weer terug op mijn dag. Als je door een ernstige ziekte last krijgt van stress, angst, somberheid of pijn, zou mindfulness training een positief effect kunnen hebben. Bij mindfulness leer je namelijk gedachten en aandacht voor dingen onder controle te krijgen. Wij hebben een soort automatische piloot, noemen wij het wel eens. En die zorgt ervoor dat onze aandacht overal naartoe gaat. Onze aandacht wordt getrokken door gedachten, door geluiden, door wat iemand zegt. En soms denken we dat we aardig veel invloed hebben op onze aandacht, maar dat valt wel tegen. Oké, dan wil ik jullie vragen om allemaal de ogen te sluiten. In mindfulness gaat het er eigenlijk om je te realiseren dat je niet de controle helemaal hebt over je aandacht. En dat is waarmee we werken. We kunnen wel de aandacht een stukje trainen. Zodat je bijvoorbeeld je aandacht weer terug kunt brengen naar het hier en nu als je aan het piekeren bent. Dan wil ik je vragen om je aandacht naar je ademhaling te brengen. En vroeg of laat zul je merken dat de aandacht afdwaalt. Je zou de vergelijking kunnen maken met het trainen van je spieren in de sportschool. Op het moment dat ik wil dat mijn spieren sterker worden, dan moet ik heel vaak die spier aanspannen en dan wordt die spier misschien sterker. En als ik mijn aandacht wil trainen, moet ik ook heel vaak opmerken hoe mijn aandacht weer afdwaalt en hoe ik dan mijn aandacht weer terug kan brengen. Zeg Wilde, ik word ik eens gaan vragen, hè? Ja joh, zeker. Als het maar niet over saad gaat, hè. Nee. Maar wie raadste dich allebei thuis? Want ja, die best maar alleen. En met allemaal die mankementen wat ze geeft. Heb ze nog hulp thuis? Nee, ja, wel gehad, hè. Oh. Hulp, weet ze nog, dat jong pupje? Ja. Ik dacht eerst nog, gebeurt me gewoon iets leuks, hè. Ik kwam blij in een goede ogen had. Ja, dat was een. Het is lekker gewassen, dat had ook niet erbij. Oh. Nee, als ik mijn heumen moet ook, hè. Krijg je zo'n goede kroop. Dus weet ze, ik denk, ga je erop met die, hè. Ja, nu hadden we alles zelf, hè. Ja, ik ja daar, hè. Zus eer maar van mij. Die liet me ook al zelf doen. Ja, maar dat weet je wel goed op. Dat weet je wel goed op. Rij me eens even naar de achterdag. Oh. Eén oefening die we gebruiken om de automatische piloot te onderzoeken is de rozijnoefening. En dat is een beetje een vreemde oefening. Wat we daarin doen is dat we een rozijn bekijken en voelen alsof we nog nooit zoiets eerder hebben gevoeld. En dat lijkt heel vreemd, maar soms ontdek je dan opeens nieuwe dingen aan een rozijn. Terwijl je eigenlijk dacht, ja, een rozijn is toch een rozijn, dat is toch altijd hetzelfde. En dat is een voorbeeld om te trainen dat de automatische piloot niet altijd zijn gang kan gaan, maar dat je ook nieuwe dingen kunt ervaren in een rozijn. En dan kun je nu je aandacht vanuit de ademhaling uitbreiden naar je hele lichaam. En voelen hoe je hier zit, aanwezig. Als het gaat om omgaan met stress, kan mindfulness je ook een stuk helpen. Bijvoorbeeld als ik nu hier zit en ik ben wat nerveus omdat er een camera op mij gericht is en iemand mij interviewt en ik wel de goede antwoorden wil geven. Dan kan ik ook met mindfulness voelen hoe ik nu hier ben en hoe ik bijvoorbeeld op deze stoel zit, hoe mijn ademhaling gaat. En dat geeft me een stukje stabiliteit in wat er nu echt is. In plaats van dat ik misschien in gedachten denk over wat er misschien met deze opnames allemaal gaat gebeuren. En dat ik me daar zorgen over ga maken of ik wel goed overkom. Dus dat is ook een stuk waarin mindfulness kan helpen.
Als dit het stuk is waar ik vanaf wil, dus ofwel mijn pijn ofwel iets vervelends wat ik heb meegemaakt, dan is vaak dit zoals wij door het leven gaan. Dit zit heel erg vast. En wat we dan zeggen is, we willen loslaten. We willen eigenlijk van die pijn af. En dan hopen we dat die pijn gewoon weg is. Maar wat we in mindfulness doen is eigenlijk dit. We laten op deze manier los. En wat je ziet is dat dit er misschien nog steeds is, maar dat het veel losser is. En dat er ook veel meer ontspanning is rondom die pijn. Lou Teunissen en zijn vrouw Margot zijn vandaag even terug in het AZM. Een tijdje geleden hebben ze hier samen deelgenomen aan een cursus die door Henriette Knols gegeven wordt aan hartpatiënten en hun partners als onderdeel van de hartrevalidatie. Goedemorgen. Hoi Margot. Ja, prima. En op een gegeven moment fietsen we dan de straat in Hasselbund. En die fietste voor en die fietste achter. En dan zei ze van, Lou, wat is er aan het schelen? Wat gebeurt? En ik ben omgevallen. En wat er na gebeurd is, dat kan ik alleen maar op een gegeven moment van Huren vertellen van mijn vrouw. We hebben heel goed geluk gehad en tot het zo is gelopen. Want ja, we hebben in het bos gefietst, dus als het 5 minuten ieder wat gebeurt, wordt het in het bos gebeurd en ja, dan wordt het te laat geweest. Vervolgens op een gegeven moment, wat ik dan heb Huren vertellen, is in een motor gestopt. Een meisje apart en een jongen apart. Die waren op een gegeven moment met de motor gingen die naar familie in Hasselt. De jongen is het verkeer gaan regelen en die vrouw is mee beginnen te reanimeren. En toen is een broeder in een café gekomen, op een zondag was dat. En die is op een gegeven moment echt om de borstkas heel hard beginnen te houden. Voor dat hart toch aan de gang te krijgen. Dat is een geluk. Toen is de ziekenhuis inmiddels gekomen. En toen hebben ze vervolgens op een gegeven moment hebben ze dus, nog eens 3 keer geschokt in de ziekenhuis. En toen ben ik bijgekomen en toen kwam die chirurg naar me toe en was een leuk bijltje op een gegeven moment. En die zei, nou zit er wat met u gebeurd is, we hebben u een stand ingezet in ieder geval zit er. Maar ik kan je wel zeggen dat je ongeveer een kwartiertje van de wereld af geweest bent. Echt dood bent u geweest. En dat heb ik eigenlijk bijna een half jaar voor nuttig gehad, ook tijdens mijn revalidatie. Toen is nog in het ziekenhuis, voor dat eigenlijk te beseffen tot mij dat is overkomen. Het voor rustig fietsen, dat maakt dat niet zo goed. Dus voor hoeven dus niet druk te maken wij. En geen 60 kilometer. Hè? Nee, geen 60 kilometer. Nee. Dat valt wel weer. De volgende week waren we nog fietsen. Toen struikelt dat over tot de stop gaat scheef worden. Dan raak ik helemaal in paniek, want dan is dat dan helemaal voor me. Dus in mijn paniek zien begin ik dan ja, te mopperen op hem, zal ik zeggen. Dus ja, dan krijg je een beetje vragen van oké, wat is hij aan de hand? Ja, en ja, daarna gaat rustig, ja, ik heb het metgemaakt. En dan beleef ik dat op dat moment, beleef ik die secondes weer tot stichtal geest. Dus ja, dan snappen we dat wel onderin. Margot heeft leren omgaan met haar angst door de cursus Psycho-educatieve preventie, kort gezegd PEP. PEP helpt niet alleen hartpatiënten, maar ook hun partners het gebeurde te verwerken. Ga je gang. De PEP-module is bedoeld voor patiënten en partners die wat onzeker zijn geraakt, wat angstig of ja, wat somberder. Die vermoeid zijn en daar een stuk in blijven hangen. Ja, die een beetje ja, niet zo lekker in hun vel zitten of gespannen zijn. En dat proberen we in de PEP-module wat te reduceren. Op deze kaarten daar staan allemaal belemmerende gedachten op. Ik had wel in het begin gezegd van liever die flauwekul allemaal niet, ik raad mezelf van achteraf. Rode gedrag iedereen aan, zeker weten, ja. Dat is gewoon dik zo op het werk ook. Van, dat voelt dat toch. Een bepaalde spanning voelt het inderdaad. Wie, ik heb het dikste idee is of ik ademtekort heb. En dat dan even uitademen, die boekoefening 2 keer wat ze zegt op een gegeven moment. En dan hebben ze gezegd, ja en nu moest het rustig worden. Pep heeft me daar heel goed met geholpen, omdat ze zegt ze best dan met meerdere. En er zijn ook lui die dat met hebben gemaakt, of de partner die dat met. En wie ervaart jij dat en wie is er bij u? De patiënten worden een spiegel voorgehouden. En door middel van oefeningen
thuisopdrachten en de discussies die daaruit voortvloeien. Zodat de patiënt en partner zelf realiseren waar ze aan kunnen schaven. Welke keuzes in het voordeel van het hart zijn. Door het fietsen onder andere, wat ik redelijk veel doe. En ik ga nu in de winter weer met mijn dochter weer hardlopen. Door die conditie wat ze hebben op een gegeven moment, dat deed ik heel erg goed. En zeker op de boeteloog. Daardoor kan ik het accepteren en dan heb ik gezegd van, het gaat ook weer. Ik heb al 15% minder hartfunctie. Maar daar heb ik persoonlijk eerlijk graag geen last meer van. En ik heb weer een heel chic leven en ik hoop dat dat ook zo voorlopig blijft door. Dus Pep heeft me daar nogmaals heel erg bij geholpen. Zeg wat nu? Gisteren de band van de rolstoel oplopen. Och, wat zie je wat geestig. Hij moest met thuis. Nu rijd ik daarachter de touw. Ja. Zeg, maar moet ik niet helpen? Jezus Maria. Zo, hey. Zeg wat teugzig, hè? En dan allemaal maar een tientje. Maar de ruikt wie de Ferrari. We zijn ons ervan bewust dat het helaas niet voor iedereen mogelijk is om het leven op deze manier weer op te pakken. Maar wat we wel geleerd hebben bij het maken van deze aflevering, is dat het heel belangrijk is dat je daarna hulp durft te vragen. En dat het goed is om te weten wat je moet doen als iemand in je omgeving plotseling getroffen wordt door zo'n ernstige aandoening. En hoe moet je bijvoorbeeld reanimeren en waar hangen in de stad die AED's, oftewel defibrillatoren? Nou, die informatie kunt u vinden op onze site grootforijn.nl. En dan hopen we dat u weer kijkt naar onze volgende aflevering. Tot dan!